Dank u wel, voorzitter. Het is goed om hier te zijn vanavond. Het is goed dat de publieke tribune gevuld is. Het is goed wat de heer Wieling sprak. Ik sluit me naadloos bij zijn betoog aan. Het heeft echt wel indruk achtergelaten. Want zo komt het dus binnen bij de mensen van de agrarische sector. En daar heb je al 101 verhalen van gehoord als je het nieuws volgt de afgelopen tijd. Maar ook deze maakte oprecht indruk. Dus daarvoor dank. En het is goed dat er een gezamenlijke motie ligt door de SGP en alle andere fracties ingediend om een signaal af te geven van Oldebroek staat achter de boeren. Het Christelijk Verbond staat achter de boeren, maar gelukkig ook alle andere partijen. En laat ik dan toch één iemand extra een compliment geven, die dat misschien helemaal niet verwacht, maar het is de heer Overkempen van Duurzaam Oldebroek. Want hoe vaak gebeurt het wel niet dat groene of partijen die zich een beetje duurzaam, hè, wat het woord dan ook maar mogen betekenen, profileren, uiteindelijk dat eindigt in linkse politiek die de boeren misschien wel weg willen hebben. Niets is minder waar, Oldebroek heeft het bewezen. De heer Overkempen dient de motie ook mede in. En dat is hartstikke goed, complimenten daarvoor. Oldebroek blijft daarmee unaniem achter de boeren staan en ook deze raad. En dat is nodig, want wat er op dit moment met de boerenstand gebeurt, dat gaat ons aan het hart. En dat vinden we vreselijk om te zien. En als we kijken naar de oorsprong van het beleid, inderdaad, volgens mij klopt het wat de heer Hedema zegt. Brussel is daar debet aan, maar ook recent wat er in Den Haag is besloten, is daar debet aan. En het is verschrikkelijk welke plannen ervoor liggen. Het is verschrikkelijk welke uitwerking dat moet gaan hebben. En ik vind het ook heel goed wat de heer Hedema zei over de provincies. Want dan wordt wel gezegd door de heer Kemp net van ja, maar moeten dan uiteindelijk maar bij de provincies terecht. Maar die provincies gaan dan zo meteen weer terugverwijzen. Ja, maar Den Haag hebben ons die doelstellingen opgelegd. Dus uiteindelijk neemt, dat is het punt hè, niemand neemt verantwoordelijkheid voor dit desastreuze beleid. Ze durven het gewoon niet. En daarom wordt het over de schutting gegooid. En dat is ontzettend fout. Dat is doelbewust. En dat heeft, daarom valt er ook heel moeilijk zeg maar een streep te trekken. Want ja, Oldebroek beslist niet, maar de provincies gaan zometeen zeggen het moet. En de Tweede Kamer wijst misschien weer onterecht naar een rechterlijke uitspraak. En zo blijven we naar elkaar wijzen. Maar goed, het is wel goed dat Oldebroek de handschoen oppakt om te zeggen dit is ontzettend fout. We hebben een vraag aan het college. College, ons bereiken signalen van Oldebroekse boeren die zich zorgen maken om hun voortbestaan. Of zij met deze plannen nog wel kunnen blijven. Heeft het college al zicht op de gevolgen voor onze eigen agrariërs van de plannen die nu boven het hoofd hangen? En ik weet, de provincie gaat nog aan de slag. Maar kunt u eens een indicatie geven, een visie geven over wat dit nou gaat betekenen voor Oldebroek? Maar dan moet me ook iets anders van het hart. Want ik vind het ontzettend mooi dat Oldebroek zich vandaag van zijn of haar beste kant laat zien. Maar ondertussen zijn het wel partijen die hier zitten, die ook in Den Haag zitten. En ik wil dat toch gezegd hebben, ondanks dat ik ook unaniem wil zijn vanavond. En daarom heb ik ook geen eigen motie of iets dergelijks ingediend. Daarom heb ik ook mijn mondelinge vragen verplaatst naar mijn bijdrage hier. Maar toch zijn het ook de VVD, CDA en ChristenUnie die landelijk vertegenwoordigd zijn. En ik was dinsdag in Den Haag. Dat vond ik een hele mooie vraag van de heer Wieling. Maar ik was een hele dag lang in de Tweede Kamer. En ik heb met eigen ogen de stemmingen gezien. Ik zat tussen de boeren op de tribune. En ben daarnaast ook nog in het gebouw zelf geweest om te spreken met parlementariërs. Maar het is toch onbegrijpelijk dat het toch dinsdag niet aan de noodrem is getrokken. We kunnen wel wijzen naar die provincies. Maar ondertussen zijn het de VVD, ChristenUnie en CDA die in het kabinet zitten en die donderdag of die afgelopen dinsdag ook tegen de motie hebben gestemd. Bijvoorbeeld een motie van Haga om het beleid af te keuren tot nu toe. Een motie van de Plas, Epping, die ook letterlijk was ingediend op het VVD-congres, maar waar de VVD Tweede Kamerfractie, geen kabinet, maar Tweede Kamerfractie, tegenstemt. En het was toch ook de ChristenUnie, de heer Grimwis, Tweede Kamerlid, die zei van ja, in die motie zit een tegenstelling tussen metingen en modellen en daardoor wantrouw je de wetenschap. Nou, volgens mij is er iets duidelijk en dat is dat er heel veel mis is met die modellen. Dus als dat betekent wantrouwen in de wetenschap, ik denk eerder twijfel aan de wetenschap om zo tot de beste inzichten te komen. En daarom zou ik ook een extra oproep willen doen aan die fracties in het bijzonder, want ik neem het jullie lokaal niet kwalijk, maar ik zou me niet prettig voelen als ik vandaag de dag nog een CDA een CU of een VVD'er was. Ga in Den Haag blijven praten en zeg tegen die Tweede Kamerleden, het kan zo niet. Hier in deze agrarische gemeente zien we de gevolgen. Dus grijp in, dit beleid moet van tafel. Ik vrees dat het niet gaat gebeuren, want het moment was afgelopen dinsdag. En daarom ben ik juist eigenlijk ook wel een beetje teleurgesteld in die partijen. Ik zou willen zeggen, laten we wel vooral unaniem blijven in het signaal wat we als raad afgeven aan de provincie. Ik heb ook gezien dat het college daar al veel aan heeft gedaan. Maar laten we ook bijvoorbeeld ons hard blijven maken, zou ik willen zeggen, richting het college. Ook naar aanleiding van de inspraakbijdrage van de heer
Wielink voor de pasmelders, dat die ook nog een goede positie krijgen, dat daar wat mee gaat gebeuren. Want volgens mij verdienen de boeren het. Het is toch onbegrijpelijk als we uiteindelijk een onderbroek gaan krijgen waarbij er ontzettend veel boeren moeten verdwijnen, ons landschap er anders uit gaat komen te zien, dat die boeren ook uit die cultuur van Oldebroek gaat verdwijnen. Dat willen we toch niet laten gebeuren. Laat de boer toch boeren, geef de boeren maar de macht. Wie is er niet met melk grootgebracht? Laat Den Haag maar razen, te veel mest is ongezond. Want waar koeien grazen, daar ligt nou eenmaal stront. Dank u wel. Dank u wel.